Yo, dames en heren en welkom met tegen de match tegen Everton. Deze opstelling passen we alvast even aan. En zoals je ziet is dit de opstelling voor de match tegen Everton. Everton tegen Arsenal. Wat voor een match gaat dat worden? We zullen het weten. Als deze video gedaan is, dan gaat Arsenal met Vidal. We zijn 17 minuten weg en die wordt tegengehouden. Is dit geen overtreding? Ik weet het ook niet, met de sokken, met de uitgooi. Naar Walcott, Walcott naar Ozil. Ozil met een lange steekpas naar Sanchez. En daar staat die vrije man, Vidal. Allee, vrij, nu staat hij nog niet vrij. Maar kijk wat hij nu doet. Goal en zo staat het 0-1 Everton tegen Arsenal. En daar gaan we weer Sanchez. Kans voor de 2 en dan van de lijn gered. Oh, oh, oh. Of anders was het 0-2 en was het boeken toe voor Everton. En dat kan ik met zekerheid zeggen. Maar het staat dus 0-1, dus het blijft spannend. Sanchez gaat dan. Sanchez shot. Maar weer de redding van Howard. En zo blijft het 0-1 houden na 15 minuten. En dan kan Everton een keer uitkomen. Everton schiet. Afgeblokt en die belandt knullig in doel. Zeer knullig. Een tegengoal. En zo staat het 1-1. Door een own goal wel eens te verstaan. En staan we gelijk met Arsenal. Arsenal met Miraljas. Hupsa met de voorzet. Nee, toch niet. Passen. Dan weer bijna een own goal met zijn voet daar tussen. Maar gelukkig niet. Dan Rafael. Rafael, ja. Tussen vier man. Wat steken wij eruit? We knoeien. Buddy. Buddy. En het is een hoekschop. En kijk wat er met de hoekschop gaat gebeuren. De hoekschop van Miraljas. Die goed schopt hem en die kopt hem en die zit erin. 2-1 Everton. En we gaan verliezen. We zijn aan het verliezen tegen Everton na 66 minuten ver. We krijgen nog eens een kans. Vidal, hupsa, maar de bal is te lang. Na de kans kun je het niet nu. En de match eindigt dan ook in 2-1 voor Everton. Ons eerste verlies. En punt. En nee, we hebben op punt verloren, maar dit is ons eerste verlies tegen Everton. Dan hebben we een nieuwe speler, Andrea Pirlo, hebben we gekocht van Juventus voor 5.500.000 euro. Roze moet beter kunnen, staat er hierop. Ik heb dat gelezen en misschien gaan jullie het ook lezen, ik weet niet. Maar we hebben Pirlo, dank voor het kijken. Dag.